Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, dat zien we weer. Wacht, doe even opnieuw. Ja, dat zien we weer. Ik Bijna praat vakantie, door jongens. degene, sorry. Doe maar. Bijna Wacht even, vakantie. wacht even. Even gaan drinken. Hey, maar ik sta gewoon zo op en ga werken. En dat gaan we met tweeën weer. Ach. Begin maar. Bijna vakantie. Wat blijft? Bijna vakantie. Ja, open de aflevering. Ja, hou een lip. Daar gaan we. Ja. Bijna vakantie, jongens. We gaan het over hebben. Vakantie, vliegreizen, busreizen, bootreizen, Treinreizen. vliegangst, Vliegangst? Herreizen. aanreizen. Ja. Reizen. Ja, Nee, ja, ik heb niet zoveel vliegangst. Ik Ja? ook niet. Nee. ja, ik, Nou, ik verrek van een angst. maar dat is een verrekte van een angst. Wel even dat stukje dat ze zus... Altijd in de Vertrekt. nacht. Ja, ze even moe is, maar voor de rest, nee, ja. Nee, ik slaap al voor dit niet gek. Zijn andere lui hebben de koffers nog bovenin en leggen. Dan lig ik al... Dat zou Slaap ik ook zo in de lekker leven. vinden. nee, niks slaap. Lekker trouwens naar touw vliegen. Als het zo slaappilkje. weer naar Zuid-Europa is, ja, 2 uur later staat ze weer aan de grond. Maar ik kan me nog een keer herinneren, had ik goed gedraaid tot 6 uur 's nachts. Vanuit het werk naar Schiphol gegaan. En we zo naar Sint Maarten gewoon, hadden we ook nog een paar overtragingen. Ik was kapot muis natuurlijk. Hadden me bij het borden, hadden me Met de borden ding meneer. een slaappilkje gepakt. Ik heb niet meer gemerkt tot voorzien opgestegen. Echt, Zo mooi. gewoon helemaal weg. En ik word wakker wie de daling op Sint Maarten wordt ingezet. Oh, heerlijk. De ganse Een reis geslapen. slaappilkje. Helpt dat echt zo goed? Ja, ik word compleet van de wereld. Ik zeg wel eens lui met een fles wien of zo, maar een slaappilkje hebben we nog niets met gemaakt. Ja, nee, maar echt, dat zou iedereen aanraaien. Het is gewoon de nacht even slaan. Maar die heb je toe? slaappillen. Ja. Ik kan dit al wel met helpen, ja. Oké, stop. Oh, dat is strafbaar, hè? Maar een slaappilkje is dat strafbaar. Nee, niet, zeg maar gaat. Dat is Ik wou zeggen, ik weet wel dat ze van Krijg je sommige zo weer de lui een kruidvat, zweet dus, slaappillen maken. Maar Van zweet. en van sommige lui, ja, lui zweet, hè. Daar maak je slaappillen van. Heb ik gewoon schuurd. We zullen of allemaal naar Alain nu. Alleen dat gewoon, zei het, hè. Nee, je had het, ik verrek echt van de angst. Ja? Dus Maar dat kunnen we ook door één ding wat ze was met gemaakt. nee, ik had al Ah, dat had vliegangst. ze al. En omdat ik fel vloog, is dat een beetje minder geworden. En toen had ik die horrorvlucht. Ja. Echt, dat was niet... En toen is het een trauma geworden, maar ik ben blijven vliegen. Dus nu wordt het al weer... Ik kan daar met omgaan, maar alles in mijn lief schreef, die moet daar weg. Is er gewoon dingen vervuilen uit, zodat de controle totaal niet... Nee. Kan ze overnemen van gaat. Precies. Ik heb Als een die niet in een- stappen, hè. Nee, maar als die in een bus zit en de buschauffeur wordt onwel... Ja, dan stap iemand aan het hard stuurt. Dan zal echt wel een dat ding was aan de kant kunnen Ja. zitten. Nee, dat we eerlijk zien. Ja, oké. Er kan echt wel iemand anders wat in die bus De zit. handrem even. Ja, precies. Een beetje Maar tegen de maar- vangrail zo. Maar in een vliegtuig gaat dat gaat minder. Hè? Maar ja, is het nog zo dat een vliegtuig, dat er, als de piloot dan even gaat heet, dat het dan gewoon eigenlijk niet meer kan? We zijn ik twee denk piloten, hè, automatische sowieso. piloot, dat er niks aan de hand is. Maar het stukje landen zal toch wel gewoon... Dat is ook op de automatische piloot. Maar alleen als het heel erg wijd en zo gaat dat niet. ja. Maar dat is, ieder voor zich natuurlijk. Maar Ja, ik zeker. heb daar echt heel veel last van. Maar Ja, in in ieder ieder geval, geval, die hebben ze een keer zo'n turbulentievlucht gehad, toch? Nou, met, turbulentievlucht. alles met alle toeters en bellen. hè? Ja, nee, ik Met weet de- het, maar met ik de heb tot maskers de en- piloot schreeuwde masker aan en tot de maskers uit de luchtkamer gevlogen en tot de vliegtuigje naar 3 kilometer zakte van 10 kilometer naar 3 binnen 1,5 seconde. En zo nog die film met Jim Carrey op. Wat was dat dan? De Mask. Zo? Ja, Nee, ik had Star Wars op. als dat was. Nee, Nee, maar maar dat is- ik heb niet zoveel... ik heb ook een keer van Miami truck... Oh, die heeft wel vluchten gemaakt, hè, man. Maar, joh. maar nee, normaal. Zeg gewoon, Die vleug iedere week. En, Nee, even hebben we voor die. ja, nee, maar van Miami Maar truck... jij moet- Sint Maarten. Maarten, het zien we En wel toen, even, hadden ja, we voor ook de- Maan van de wereld. Flinke turbulentie in een vliegtuig. En maar gewoon oren aan een stuk. Wow. Echt, dan zitten ze gewoon... Alsof ze in de kiezelweeg... Echt? Ja. Dat is toch die cd van de Chicken DJ's over genoemd toen, hè? Turbulentie. Ja? Ja, toch? Die had toch zo? Die Ja, cd? dat hebben we Heb je daar die een inspiratie turbulentie. opgedaan? Nee, dat was denk ik ieder. Oh. Ja. Oh, de Chicken DJ's. Oh. Zeker DJ. Chicken DJ's. Ja, en vakanties. Wat is voor u het ultieme vakantiegevoel? Zo voor even een Ja, dilemma pak hem checken. nog eens. Stelling. Er zou vanuit de luchtvaartmaatschappijen meer aandacht moeten worden besteed aan mensen met vliegangst. Zo ja, ook als de tickets hierdoor voor iedereen duurder worden.
Nee, ik denk het niet. Ik heb zelf vliegangst, maar ik denk niet... de kids dat goed aan de stewardessen doorgeven. Ik heb vliegangst, dan komen die af en toe langs. Oh, echt? Ja. We hebben af en toe langs gevlogen. En Wat dan, is het? Ja. Het begint nu wel een beetje flauw te worden. Ja. zeg ik. Sorry. Maar die zijn lief, we doen nu geen vleeggoed. Nee, dat is zo. Dat is heel leuk. Man. Ja, maar je bent zo bang. 3 uur mag ik erin vliegen. gaan. Het is 3 uur mag ik erin mee gaan. Dat is 3 uur. Dat is lekker, hè? Die, Ja, het is die echt rotzooi. niet te prommen, Het gek. is of ik goed in de akje in het soepen ben. Dit is proeven. Akkuzoer. Ik weet niet wat het is, gek. Nee, mijn levensleven niet. Nou, helemaal drijft hij nog zo'n witte keel in, geloof ik. Nee. Ik moest denken dat je nooit wat veel plezier te drinken. Echt, hè? Dat is Ja, vreselijk. Maar ja, het kind moet een groot hart, hè. Zo is dat. Weet dat gekocht? Ja, Kiki. Echt, dat is wel Ja. zielig dat we dat nu af en toe zeker zien. Is dit nee, maar geweest, denk ik. Kiki, bedankt voor alle de hapjes en de Kiki, wie popcorn allemaal en de staat, hè? neutjes. Kiki. Kiki. is toch top? Nee, maar dat is toch het is heerlijk. Kiki, dank wel. Nee, ik denk het niet. Ja, sommige lui zijn bang voor spinnen en die weten ook dat spinnen hij niet bieten, maar zijn toch bang. Ja, dat is dan eenmaal zo. En dan kunnen ze ervoor kiezen om niet in een vliegtuig te stappen, of zoals wel, en dan hebben ze daar even last van. Ja, Ik krijg koortslip, ik krijg alles. En Van de vlieg? Van de Goed, vlieg? ja, gewoon van de Ambras. Echt hoor? Van een koortslip, ja? Ja, gewoon van, ja, tot ze gewoon Oké. zo'n stress hebt. En als ik land, dan valt alles Is van de me kost af. weg? Is zo weg, ja. Ja, meteen al. Genezen. Nee, maar dan gewoon ik 2 weken op vakantie en de laatste halve week ga ik me weer ontzettend druk maken. Nou ja, dat is mijn Heb ik nooit vakantie. dat het goed altijd zo extreem Nee? was. Nee. Oh. Dan vlieg je dat week 2 keer en dan... Vlug. Ja. Vlug je dat week 2 keer. Ja. Nee, maar ja, extreem is dat dus. Maar ik heb inderdaad, ja, best wel die afgelopen vakantie, vorig jaar. Toen hadden we weer steunneven geboekt, betaald. Het kwam het vliegtuig in. Ik zat helemaal achteraan. Melissa zat met de ene in het midden. En volgens mij zat er nog in de maand tussen. Maar die man die neven Melissa zat, die was gans alleen. Oh. Dus daar had ik meekelijk met kunnen ruilen. Maar ja, uiteindelijk heb ik wie gewoon zo, achteraan. Alleen ja, ik ga dan in die stoel zitten. En wat een vliegtuigmaatschappij, hè? Heb je er ook nog 4 keer naar? Nee, ja. Nou ja, Legatron wie? Als die naar Mallorca vliegt, of naar Ibiza of naar Zuid-Europa ergens, is het prima met Ryanair. Ja. Echt, die 2 weken later stap ze uit en de straks een been en de schoot. Maar Maar vindt ze bijvoorbeeld nu gewoon voor toevallig, nu donderdag, of dat is niet toevallig, is gewoon geboekt. Maar gewoon voor, ja, dat is niet toevallig, dat voor ons van nee. Donderdag tot zondag gewoon naar Spanje en dan gewoon met Transavia via Eindhoven. Transavia is van KLM. Dan is dat heel relaxed, door die Nederlandse stewardessen, Nederlandse piloten. Voor mij is dat best wel geruststellend. Ja. En dan Maar heb ja, ik dat een is ook idee niet van- eens 100% zeker, want zelfs in de winkels praten niet eens meer Nederlands. Nee, oké. Maar dat is voor mij wel al een winst. Maar dan Ja. hebben ze ook nog de ruimte wat ze hebben. Het is eigenlijk Ja. kloot in een vliegtuig. Ja, dat zat Nee, de maar- benen in de nek. Zoals wie de busreizen naar Salau en zo. Ja, maar dat is een 8 uur in een bus. Maar dat is iemand wie een paspoort al rechtop Ja, dan was opgebaard. het dat degene die verder niet de zon achterlinks heeft, zonder een blootlip. Ik kan steeds een masseren zo. Ja, maar is zo als ze weer vliegt, zou ik dan wel inderdaad kiezen voor Zo liks. het chiller te kunnen. Business. Nee, business is weer overdreven, maar is zo wel gewoon. Het gaat beenruimte en zo willen hebben, ja. Niet dat ze echt inderdaad, als ze naar Caribisch gebied vliegt, dat ze ook niet een paspoort zet. Dat ze rechtop in de vliegtuig zijn. Ja. Dat is met zo'n showbaan met de vastzetten. Zo'n achtbaan. Ja. Ja, dat is misschien wel Maar een idee. die noodzaak voel ik niet voor die korte vluchten. Nee. Nee, hè. Nee. Ik vraag me altijd alleen af, ik weet niet wieso, maar wat is het nut van die riem aan te doen in het vliegtuig? Nou, Turbulentie. En het vliegje met een kop tegen het plafond aan. Zo, is dat zo heftig? Voor Ja, die crashes is dat niet. Nee, maar ik bedoel, er is dat riemke aan. Dan komen ze altijd kijken of ze het riemke Ja. aan hebben. Ze denken dat ze dat in een achtbaan doen, dat ze vast zit. Want die is, Nee, maar met turbulentie is dat Ja. kan ze in een zak en dan vliegt ze tegen het plafond aan. zo, oké, dat heb ik Ja. echt, zo heb ik nog niets Dan metgemaakt. kan ze- gelukkig. daar zien de meeste gewond. Oké. Ja, dus ja. Nee, maar dat wist ik eigenlijk dat dat Nee, zo ja. heavy kon zien. Want ik heb wel eens turbulentie Ja. gehad. Maar niet... Zit je liever op een vlucht met alleen maar mensen met vliegangst of alleen maar huilende baby's? Ja, ik heb van beide geen last, jongens. Ik doe mijn oordoppen en... Ik zal eerst zeggen, ik ga dan echt verluien met alleen maar vliegangst. Nee, oké, maar... Ja, we En zijn niet. Ze gaan een vliegtuig vol van die krijsende... Nee. tegenwoordig de AirPods in, jong. Standje, noise cancelling en slapen. Wie normale. Ja, tot ze kunnen slapen. Dat vind ik op zich nog wel bizar.
Ik kan ook gewoon prima slapen in een vliegtuig. Nou ja. Dan moest dat denk ik ook wel gewoon van die afloop kennen geleden. Ja. Ik heb ook altijd wel even bij het opstaan. Ik denk dat iedereen dat heeft. Dat ze zijn vliegtuig juist de logging gaat. Dat staat veuzen in de maag. Ja. Juist wie als ze vroeger als kind zijn over de hoge drempel ging. Ja, hoe? Ja, dat Nog feest steeds. dat even. Ja, Dit is wat ik ook altijd dan. Als we dan geland zijn, dan begin ik als eerste met applaus. En dan gaat dat ganse vliegtuig mee. Ja, zeker. En dan iedereen aantikken. Ja, hey, Je bent ermee begonnen. Ja, het ken het. Wat hebben we gedaan, hè? En dan had zelfs over de vliegtuig, gaat maar gezegd door de... Echt? Het zat al zei. Hoe was je naartoe geweest? Let's go. Oké, let's Hoe was je go. naartoe geweest? Veel wel naar Mallorca geweest. Met wie? Met Jerome. Maar dat maakt nog niet goed gelijk weer, hè? Wie is erom? Ja, Jerome maakt nog niet goed gelijk weer. Nee, ja, dus Ja. die is naar Ook Mallorca op geweest. vakantie geweest met Jerome. We waren op vakantie geweest, ja. Ja, leuk. Ja, Maar goed. hij had geen vliegangst. Nee, ja. Nee, die zat daar en die had al... Ook geen paspoort. Ja, en dan sleep je een paspoort, en dan stap je een paspoort. Nou ja. En dan zei hij van, er is al heel diks op vakantie geweest. Ja, top. 5 jaar geleden of zo, naar Budapest had er nog een optreden. Nou, dus dat was eigenlijk helemaal Ook in niet een bang. vliegtuig geweest. Ja. Hij heeft daar echt geen vliegangst. Nee. Nee. Nee, Ja, ja. top toch? Ik ga doen. Dat heeft wel trouwens geholpen. Dat is echt, maar Ja, dat is zeg ik toch? gevaarlijk. Chill op is. Ja. Maar zeg wat ik Ja. zo zei, van de guur want het zat lui gewoon een fles wien. Dat is ook Van altijd die met- kleding met- een stuk of 3 of 4. Ja. Dat Met een is toch wel rietje. altijd... Met een Met, rietje. met die broerloften, met de openingsdans, als ze super nerveus zien, Ja. dan zeg ik altijd, ja, pat gewoon even een glaasje bier of een glaasje wien. Ja. Dan zal ze zien dat het echt wel van de afgeleid. En los daarvan, weet ze, ook met zijn openingsdans, dat heeft niks met vakantie te maken, maar lui verwachten get, maar ook wel niks, zeg maar. Zoals we met Dat vliegen. was gewoon toch van zichzelf een beetje goed Nee, dat gewoon, kennen toch? we tegen elkaar. Ja, Die uitstraakt, dat is echt Ja, zoals geweldig. met vliegen, de verwachtende ploeg wel get, maar toch niet hier wel. Ja. Vooral bij Ryanair niet. Ja. Nee, ik heb trouwens eens problemen met Ryanair gehad. Ja. Nu is eigenlijk... Ja, ik ben vertragingen wel een stuk links en rechts. Maar, ik wil net in Berlin vlug gecanceld. ja, was met de Ik Flixbus. was van een oor met de vleger aan dings tot ze om 10:30 in bed leek. Stap ze nu op zijn bus in voor een rit van 17 uur. En dan nog terug naar Brussel voor de auto op te rollen. Ja, Wie erg is Nee, dat dan? ja. lekker dan. Ja. Ja. Dat is wie dit is, Amish. Maar gaat je op vakantie nog? September, ja. Do you remember? En hoe van het al? Ik ga boeken naar Spanje. Spanje. Ja. En jij? We gaan op vakantie nu, in augustus. Ik denk dat deze uitzending kun je best wel terug ben. Oh, Wie echt? was het? Ja, Wie- het Wie- was geweldig. Het was gisteren. Het was schitterend. Schitterend. Ja. Gisteren. We hebben zo genoten daar. Lekker, man. Nee, even gewoon dat galen meer. En dat we hopen op goed weer. En Elkaar niet de cup ingooid. nee, ja, Vast wel. Ja, vast wel een keer, ja. Ja. Kinderen lekker achter in de auto, spelletjes doen. Nee, iPad we met- vertrekken om 7:30 s'avonds. En we hopen hem nog 6, 7 smuis aan te komen. En tot ze lekker de nacht op En dan doorslapen. red je met nog twee gewoon continu... Ik ga je een stuk door, ja. Lekker, man. Ja. Kids Met ook. automatisch wel straks piloot. wakker te zien, hè. Dus, Ja, dat is wel- Automatisch Ja. piloot. dan gaan we een automaat, hè. Dus, Ja, precies. En die? Ja, leuk. Gaat je ook? Ja, we gaan naar Turkije. Met die tweeën. Ja, met de sferen. Nee, met die 5, hè. Dat is 5 nee, met de, gewoon met de sferen. Lekker. Ja, Ja. gewoon lekker nog een jaar in Turkije. En volgend jaar wil ik eigenlijk, wij als wat zich altijd als gedaan heb, ze het zo genoeg wel een keer willen. Boel? Ja, zo Curaçao, Ja. Bonaire. Dat is echt wel zo'n boek een putje voor wil maken, voor te sparen, zeg maar, van ja, Curaçao lekker is naartoe te leuk. gaan. Ja, Curaçao is top. Echt. Ja, Zie ja daarom dat, je zit er al geweest. Ja, een paar keer. Maar Echt, ik vraag me alleen af, hè, Curaçao, qua vliegen en zo, dat, ja, dat is wat dat kost, hè, zeker met veel volwassenen wat veel hebben. Maar ik had toevallig nu gekeken, dezelfde reis wat we nu geboekt hebben in Turkije, 8 dagen, waar qua prijs kwam hetzelfde neer op 12 dagen Bonaire. Mhm. Maar dan had ze natuurlijk niks te eten. Mm. Maar wie is het qua prijs en Ja, zo voor hetzelfde Curaçao, zijn, Ja, Bonaire? ja, maar Een beetje, hè. de kind het ze gek maken wie ze wil. Nee, oké, maar dat is niet van ik ben alle dus op Bonaire Amerikaanse geweest. prijzen. en zo. Nee, Ja. maar Bonaire, Curaçao, Ja, een beetje dat is niet hetzelfde. aan hetzelfde. Nee. Maar Bonaire qua is wel prijzen. Amerikaans. ja, Nee, Curaçao ja, is dat meer bedoel ik. En Nederlands. Curaçao is wel goed. Oké, dus Maar qua de kind prijs... qua hoe te eten, kind die Nee, maar dat is niet zo luxe. Snap je? Nee, snap ze. Dat hebben ze nu ook al ultra all inclusive. dat zou ik, maar dat hoeft voor ons eigenlijk zou ik niet. in Curaçao echt nooit Alleen doen. dat... Nee. Nee, niet in Curaçao. Maar Ja. in Turkije Ah, is dat ja. niet anders. Ja. Snap je? Alleen veel gewoon naartoe. Omdat, ja, dat is toch met kids. Mhm. Leuk, schievelen. Ik vind het zelf wel nog leuk. Hmm. Ja, ben ik ook nog kind als ik die dingen altijd heb. Maar naar Curaçao denk ik van, weet je, dat is niet met eten. Nee, ik zou Maar we vinden het lekker eigenlijk. Om Curaçao een is beetje nu verschillende sinds kort plekjes te van eten Corendon. en zo.
precies dat. Maar op Curaçao heb je nog van Corandon. het Mangrove Resort. Ja. Toch? En Weet dat? Mangrove, Oké, zo net. En daar kind ze naartoe, all-inclusive, daar zitten ze dan. En dan zitten lui daar 10 dagen in zo'n hotel. Ja. En het eiland, Ja, maar dat is ook niet van een het Curaçao. eiland man. is zoveel meer als all-inclusive uitzitten. Ja. Ja. Want zoals wat ik op Curaçao het leukste van alles vond, die beachclubs, Ja, dat. Tijntjes, strandtentjes, lekker eten. Met een overal huurauto een kun je restaurant. wat... Ja, ja, en precies. de Mossoes in een auto huren. Ik zou nooit meer op zo'n hotel blijven zitten 14 dagen. nee. Nee, maar dat heb ik zelfs in Turkije al niet. Hè? Ja. Dat ik dan denk van, dat zei ik gewoon smorgens even hardlopen. Ja. Dat verklaar je me ook voor gek. Maar dat ik wil dan gaat zien of zo. Ik hoef niet die van het zwembad naar mijn bedje en zo. Ik wil wel gaat zien. Ik wil wel ergens naartoe, snap je? Ja, dat we op Curaçao, ja, dat was echt geweldig. Dus dat is voor mezelf denk ik wel tot voor volgend jaar. Dans natuurlijk. Ja, ik wil dat eigenlijk wel een beetje daar mijn putje Jongens, op. Dat waren we vandaag. op in Zo. gooien. Maar Het is omgevlogen en omgevlogen, ja. Dus voorbij. Ja, Maastricht En zonder geteken. angst is het voorbij gevlogen. Dat is ook ook wel nog, hè? fijn. Maastricht geteken, dat waren we weer voor deze week. Tot de De volgende keer. vakantieaflevering. We kregen trouwens nog Gezondheid, een bonusaflevering een keer, of niet? Ja, een keer ons. Eens, ja. Gezondheid, hè. Gezondheid. Gezondheid.